Zo. Het is alweer 9 uur. De klok heeft alweer geslagen, hoorde ik. Dus ik ga even gauw alles goed zetten. En dan gaan we zo meteen lekker beginnen. Even swipen, dat ik jullie ook kan lezen. Nou, het is weer eventjes geleden. Maar ik denk dat ik weer een leuk ideetje voor jullie heb vanavond, wat we uit gaan werken. Welkom allemaal. Wat gaan we vanavond doen? Ik ga jullie vanavond al de Noordesign Challenge voor de maand mei verklappen. En het is natuurlijk eigenlijk nog 2 daagjes. Maar ja, ik ga hem toch vanavond al eventjes live met jullie doen. Zodat jullie zien hoe die stap voor stap in elkaar steekt. Ik ga even kijken of dat jullie me duidelijk zien. Mijn licht is volgens mij niet zo goed. Dus die ga ik eventjes anders zetten. Zo. Zo is die denk ik beter. Ja. Nou, ik zie zelf een beetje een rare schaduw. Ik weet niet hoe het met jullie is, maar anders geef je maar even een gil als je het niet goed kan zien. Wat gaan we vanavond doen? Het idee voor de challenge van mij is een ideetje van Corrie. Die heeft een hele leuke kaart gemaakt met allerlei flapjes. En die gaan we vanavond ook maken. Maar ik zelf maak er een klein mini-albumpje van waar ik foto's in ga verwerken. Dus dat kan natuurlijk ook. Nou, wat je er ook van maakt voor de challenge, is altijd goed of dat je er een kaart van maakt of een boekje met foto's. En ja, wat ik zeg, hij komt dus eigenlijk pas woensdag. Ja, woensdag is het de eerste. Woensdag is het 1 mei, dan komt hij pas online. Maar we gaan hem nu dus al lekker maken. De basis is eigenlijk heel eenvoudig. Ik weet niet of er ook nog dames zijn die lekker mee gaan doen. Ik had vanmiddag voor jullie al eventjes het boodschappenlijstje online gegooid. Of tegen de avond volgens mij. Het enige wat je nodig hebt voor de basis is eigenlijk een vel van 30 bij 30. Dus nou, snij even boven en aan de zijkant even een halve centimeter af van een vel scrappapier. En dat gaan we als basis gebruiken. Nou, dan neem ik als eerste eventjes mijn rilmachine erbij van Tonic. En als het te snel gaat of als je me niet kan volgen, dan geef je even een gil. Ik probeer jullie mee te lezen en jullie eventjes te helpen onder het knutselen door. Nou, je vel 30 bij 30, dus geen 30,5, 30,5. Die gaan we eventjes rillen. En we gaan eerst dus over de breedte een ril maken van op 15 centimeter. Dus precies door de helft. Er is geen beeld, zegt iemand. Nou, ik zie zelf nog wel beeld, dus mocht de rest geen beeld hebben, moet je heel eventjes roepen. Een liggende streep of een liggende rillijn hebben we gemaakt op 15 centimeter. Die hebben we dus zo gerild, dan draaien we een kwartslag. En dan gaan we de volgende lijnen rillen. De eerste ril komt op 9,5 centimeter. Heeft iedereen beeld, dames? Willy heeft geen beeld, maar ik zie mezelf nog wel. Dus op 9,5 centimeter gaan we hem rillen. Dat is de eerste staande ril. En de tweede ril komt op 20,5. Ga ik heel even mijn lineaaltje uitklappen. Zodat ik ook tot 20,5 af kan meten. Twintig en een half. En dat zijn onze basisrillijnen van de kaart of van het boekje, hoe je het ook wilt noemen. Nou, die liggende lijn, die rillen we al eventjes door. Nou, gelukkig hebben de meesten gewoon beeld. Dan zit ik alleen maar tegen mezelf te kletsen, dat is ook zo wat. En je hebt dus de lijnen gerild op 9,5 en op 20,5. Dat wil dus zeggen dat je straks 3 paneeltjes krijgt. Deze is 9,5, de meest rechter is 9,5 en het middelste paneeltje wordt dan 11 centimeter. Bij elkaar is het natuurlijk weer 30. Nou, wat gaan we doen? Je hebt dus eigenlijk nu 6 vakjes. We gaan zo meteen het linkerbovenvak en het rechterbovenvak eruit knippen. Dus dat doe je gewoon door die rillijnen te volgen die je zojuist gemaakt hebt.
Corrie zegt ook dat we beeld hebben, dus dan gaan we daar maar eventjes vanuit. Misschien dat Willy even een storing had met haar internet. Ik moet zeggen, we hebben zelf ook wel de laatste weken weer veel problemen met Ziggo. Ik weet niet hoe het bij jullie is. Maar hier is het niet echt om heel blij van te worden. Dus we gaan even duimen dat we in de lucht blijven. Nou, ik doe dit ook gewoon met een klein schaartje. Dan kan ik wat netter knippen. Nou, en dan ziet onze basis ziet er dus zo uit. Wat gaan we dan doen? Die bovenste flap, die vouwen we eerst naar binnen. Die is dus even lang als ons middenstuk. Dan komt het rechterzijpaneeltje. Gaan we er overheen vouwen. Zo. Dit is het vouwbeentje van Joy. Daarmee zet ik de rillijnen nog een beetje extra aan en vouw ik ze nog een beetje steviger door, dat het beter blijft zitten. En het linkerpaneeltje, daar gaan we weer hetzelfde mee doen. Die vouwen we er alsnog een keer overheen. En dan is dit onze basis. Even zo laten zien. Dus twee paneeltjes onder elkaar en een linker en een rechter paneel, allebei van 9,5 centimeter. Van de stukjes die je over had, die je hier uit hebt geknipt, daar mag je nog eventjes een kaartje van snijden van 9,5 bij 11 centimeter. Neem ook nog even het snijapparaat erbij. Ik heb hem trouwens hier al gesneden liggen. 11 centimeter breed bij 9,5 centimeter hoog. Kijk, die kwam natuurlijk dus al hier uit. Die was al 9,5. 11 en 11 bij 9,5 snij je nog eventjes uit. Ja, ik moet zeggen dat wij met Ziggo normaal ook niet zo heel veel problemen hebben, maar ik denk dat het overal wel wat is. Ik hoor van KPN ook altijd ook slechte verhalen. Dus het heeft ook niet zo heel veel zin om over te gaan, denk ik. Nou, ik wacht ondertussen eventjes tot jullie dit kaartje van 11 bij 9,5 gesneden hebben. En dan ga je over de langste kant, dus de kant van 11 centimeter, mag je een rillijntje maken op 2 centimeter. En dat wordt eigenlijk een soort plakrandje. Op deze manier. Nou, ik ga dit plakrandje al eventjes voorzien van een beetje lijm. Kunt u ook met tape doen, net wat je zelf fijn vindt om te gebruiken. En die gaan we, even kijken dat jullie het kunnen zien, ik zal het zo even in beeld plakken. Die plakstrook die ga je hier onderaan in het midden van je kaart plakken. Zorg dus dat die netjes aansluit. Hier heb je dus dat plakstrookje, maar daar komt zo meteen designpapier overheen, dus dat zie je niet meer. Maar dit gaat als het ware een pocket worden, dus als we die straks mooi beplakt hebben, komt hier en hier komt een beetje tacky en dan wordt dit een pocket. Nou, wat gaan we vervolgens doen? Je kan het met randstand doen. Ik neem voor het gemak even een randpons erbij. En dan beginnen we met het eerste deel. Dus we beginnen met dit kaartje. Die draaien we even om, dat we de mooie kant hebben. En daar ga ik even een leuk randje aan ponzen. Nou, de ponzen kennen jullie vast al wel. Hier staat het patroontje op je pons. Even close-up laten zien. Je hebt van Vaas heel veel verschillende printjes inmiddels. En die verleg je telkens, zodat het een doorlopend patroontje gaat worden. Zorg hieronder dat je papier dus precies tegen het lijntje aan zit.
En aan de andere kant dat het patroon dus op de print ligt. Oh, ik sla een vakje over. Dat moet ik niet doen. Ook dat maakt niet zo heel veel uit, want als je hem gewoon weer teruglegt, kun je gewoon verder. Het is een beetje lastig voor mezelf, omdat ik het niet goed kan zien als ik het bij jullie in beeld heb. Dus ik ga het even zo doen. Hallo, schat. Kom je even je kaart laten zien? Oké. Okay. Oh, mocht dat van mij? Oké. Okay. Nou, Noor wil heel even. Ik ga even buiten beeld even ponzen. Het randje. En dan gaat Noor eventjes de kaart laten zien. Mama, ik kan het niet zien of ik het print. Dat zie je dadelijk hier wel. Gewoon hier neerleggen. Dit is mijn voorkant. En dit is een elke website. En van binnen zie je dit. Nou, die is wel heel mooi geworden. Noor heeft ook de plaatjes van Bella Lulu gebruikt natuurlijk. Ja. Daar is ze ook altijd gek op. Deze, die plaatje of. Die plaatje krijg ik, zet het even onder in een reactie. Ja, als je die leuk vindt. Ja. Oké, doen we nog. En als je iets opvalt, dan moet je het zeggen. Ga eens heel eventjes eraf, Noor. Dan gaat iets niet. Hij pons niet goed, mijn randje. Ga er eens even af. Ik weet hoe dat komt. Hoe komt dat? Had jij hem niet goed leeggemaakt? Jawel, alleen ik weet hoe dat komt. Had je het klepje niet goed dicht gedaan? Gewoon, joh, je moet totdat hij klik zegt. Ja, maar dat had ik net ook gedaan. Maar dat maakt niet uit. Ik ga hem heel eventjes. Ja. Hier, nou, iedereen vindt het mooi van jou, Noor. Ja. Dan snij ik hem weer even af. Ik zelf een duimpje neer. Ja, je mag ook zelf een duimpje neerzetten. En dan gaat mama weer verder, goed? Oma, oma, oma. Dag, liefie. Lekker slapen dadelijk. Nou, hier kun je dus een randje aan ponsen. Ik ga het even nog een keer op een proefstukje proberen. Ik denk dat er een papiertje vast zat. Want ik heb net de hele tijd geponst met deze pons. En toen deed hij het gewoon goed. Ja, hier, hij doet het nu gewoon goed. Dus we gaan het lekker opnieuw proberen. Ja, Noor is ook echt wel een kaartenmaakster hoor. Als ze zegt, mama gaan we, die zegt altijd, mama gaan we knutselen. Komt misschien vast een moment dat ze het gewoon helemaal niet leuk meer vindt. Nou, ik ga even opnieuw het patroontje ponzen. Je kan het dus ook met de randstans doen, maar gebruik je dus de pons, dan komt het. Nou, ik sla weer een stukje over. Wat vreemd. Maar doe je het dus met de randpons. Dan zit het dus meteen aan je model van je kaartje. Dat is mooier. Zo, zorgen dat hij goed ligt. Nou, dan gaan we al eventjes beplakken met designpapier, de basis. En het papier waar ik vanavond mee ga werken, ga ik heel eventjes in vogelvlucht aan jullie laten zien. Ik heb er allemaal al in geknipt. We hebben van Noor Design een hele leuke set. Die heet Dots en Stripes. Nou, de naam zegt het al. Het zijn eigenlijk allemaal tintjes in groen en met oranje en een beetje naar het bordeaux rood. Met allemaal streepjes en stippen. En ik heb daar ook weer die leuke kaartjes bij gemaakt. Die je dus als je een miniboekje maakt ook kunt gebruiken. En de dots en de streepjes. Ik ga er even in vogelvlucht doorheen hoor. Die zijn allemaal in verschillende formaten. Kijk, zie je hoe leuk dat is om dat allemaal bij elkaar te combineren? Ik zal ze ook nog eventjes doordraaien, omdraaien. Hier heb je verschillende streepjes. En die streepjes hebben dan ook weer verschillende afstanden ertussen. En er zit nog een vel in met tekstplaatjes. Dat is deze. Die kun je natuurlijk ook allemaal weer heel leuk verwerken in een boekje. Nou, die kleuren dat matcht natuurlijk allemaal weer. Dus als je lekker losgaat met scrappen... Met één zo'n papier set, dan kun je eigenlijk niet misgaan.
Nou, ik heb al even een paar dingetjes voorgesneden. Ik maak mijn designpapiertjes natuurlijk altijd net een halve centimeter kleiner dan mijn kaartstok. Ik ga eventjes de peperdistressor er langs halen. Ja, een leuk papiertje is het, hè? En het kan natuurlijk voor zowel jongens als voor meiden. Kan eigenlijk allebei. Hij is heel neutraal. En je kunt die streepjes en die dots natuurlijk ook weer heel goed combineren met andere soorten papier. Bijvoorbeeld met houtstructuur of met gewoon andere toffe printjes. Je kan het ook met vintage printjes nog combineren. Even mijn blending tooltje voordat we gaan plakken. Nou, we hebben zelfs kijkers vanuit Italië. Wat gezellig. Welkom Nathalie. Ben je op vakantie of woon je daar? Karin, je kan wel papier kopen, maar je moet het natuurlijk ook lekker gebruiken, hè? Ik vind het altijd grappig dat heel veel mensen vaak zonde maken om de schaar in papier te zetten. Nee, Astrid, ik heb die peperdistressor, deze van Tim. Nou, ik heb die misschien al wel 6, 7 jaar. En die raakt eigenlijk nooit bot. Dus ik heb het nog niet gehad. Nou, let heel eventjes op met het beplakken van je basis. Het bovenste paneeltje, dat kun je al beplakken. Dat gaan we dus ook doen. Nogmaals, zorg gewoon altijd dat je designpapier kiest uit één blokje of uit één set. Hè. Dan ga je nooit de mist in en dan matcht het eigenlijk altijd. Nou, de basis voor de challenge van de maand mei is eigenlijk niet meer als dit. We maken er straks ook nog een leuk banderolletje omheen. Maar omdat ik met foto's ga werken, vond ik het wel leuk om er nog wat extra pagina's in te maken. En dat kun je ook gewoon naar eigen idee doen. Ik heb gewoon een kaartje genomen. Eventjes kijken. Van 10 centimeter hoog. Bij 18 centimeter breed. Maar als je de lijf niet kunt vinden. Zorg altijd dat je op de afgesproken tijd eventjes in de Noordesign groep komt. En dan ververs je even je pagina. En dan zie je vaak het live venster gewoon als een pop-up in je scherm verschijnen. Ik vind het altijd een beetje moeilijk uit te leggen waar je ons kunt vinden. Maar altijd even naar de groep gaan en je scherm even verversen. Dan moet het over het algemeen eigenlijk altijd wel lukken. Nou, ik vind het leuk om nog wat extra pagina's hierin te maken. Mijn papiertje kartstok is 18 breed bij 10 centimeter hoog. Dus ik kan twee paneeltjes maken van 8 centimeter. Dus ik heb op de 2 centimeter rail gemaakt. Dit wordt natuurlijk weer mijn plakrandje. Dan ga ik 8 centimeter verder, komen we op 10. En nog 8 centimeter verder, dan heb ik 2 paneeltjes van 8. Dus je gaat rillen op 2 en op 10 centimeter. Ik moest zelf even nadenken. Nou, dan ga ik op dat plakrandje ga ik eventjes wat lijm aanbrengen. En voordat ik dan het designpapier op dit middenstuk aan ga brengen of ga plakken, ga ik die extra pagina hier eventjes inplakken. En dat doe ik door die plakrand met die rail helemaal aan de zijkant van mijn middelste paneeltje te plakken. Zo. En dan kun je wel je middelste paneel gaan beplakken met designpapier. Kijk dat ik er genoeg lijm op heb zitten. Zo. Kijk, en dan hebben we hier gewoon straks lekker een extra pagina waar we ook nog foto's of zo kunnen plakken. Het rechterpaneeltje, daar heb ik ook al een stukje designpapier voor op maat gemaakt. Ook weer met een stipje. Dit stukje is 10 centimeter hoog, Karin. Dus je snijdt een stukje van 18 centimeter breed
en 10 centimeter hoog. En dan ril je hem op 2 en op 10 centimeter. Dus dan krijg je hier twee paneeltjes van 8 centimeter. Dit is gewoon een extraatje wat ik er even bij verzin. Die komt ook niet in de maandchallenge, maar vond ik zelf wel leuk. Nou, en wat ik ook al zei, we krijgen het boekje natuurlijk vanavond niet helemaal af. Maar ik wil wel dat jullie goed kunnen zien hoe je de basis maakt. En ook hoe je die extra pagina's erin maakt. En dan kun je hem natuurlijk zelf op je gemak, kun je hem helemaal gaan pimpen. Want dat gaat veel te lang duren als we dat ook vanavond allemaal gaan doen. Al, ik ga even laten zien hoe die straks dicht gaat. Zo. Nee, ik zeg het fout. Dit wordt de pocket, die gaat zo. Die moet eigenlijk ook hier tussen. Dan komt deze er overheen. En die er als laatste overheen. Maar we gaan eerst lekker alles even beplakken met designpapier. Want pas dan kun je zien hoe leuk de basis is. Kun je het ook beter zien. Nou, ik heb met mijn selfie al wat foto's geprint. Degenen die het gevolgd hebben, hebben vast wel gezien dat we lekker een paar dagjes in Domburg geweest zijn. Met vrienden ook. Ik heb daar allemaal hele leuke foto's gemaakt. Ik heb die even in zwart-wit uitgeprint met mijn selfie. Zwart-wit vond ik wel weer mooi bij dit papier, dots en stripes. En ik heb die gewoon even op maat gesneden. Zodat ze precies op die paneeltjes passen. Dus ik heb mijn fotootjes 9,5 centimeter hoog gemaakt. Tuurlijk is het goed dat je meekijkt, Thea. Iedereen is welkom. Ik hoop dat ik jullie altijd weer wat nieuwe ideetjes kan geven. Kijk, als je die foto dus net weer een beetje kleiner snijdt dan je witte cardstock, dan krijg je een mooi wit randje eromheen. Kijk hoe lief deze foto. Aan het strand in Domburg. Ook als ik straks foto's in mijn boekje ga verwerken, vind ik het ook altijd mooi om die foto's even te matten op wit. Omdat ik dan vind dat je foto iets mooier uitkomt. Nou, je weet dat ik niet van het meten ben. Ik teken gewoon altijd eventjes af. En dan neem ik mijn kleine pepertrimmer erbij. En dan hebben we hem gewoon zo op maat gemaakt. Juliette, ik print met de Canon Selfie Printer. Dat is een draadloos printertje waarop je dus je wifi kunt installeren. En dan kun je rechtstreeks vanaf je telefoon, ik gebruik daarvoor een betaalde app. Die app die heet Project Live van Becky Higgins. Dat is een app waar je eenmalig een paar euro voor betaalt, maar die kun je gewoon dan altijd blijven gebruiken. En daarmee kun je precies de fotootjes in die app op maat maken zoals je ze wilt. En dat zijn dan ook eigenlijk precies altijd de formaten van Project Live hoesjes. Maar dat is altijd wel een handzaam formaat, vind ik zelf. Dus het fotopapier wat erin gaat in de selfie, dat is altijd 10 bij 15, dus als briefkaartformaat. En in die app kun je dus zelf die 10 bij 15 helemaal indelen. Dus dan kun je zelf kiezen of dat je daar twee foto's op wilt of vier. En of dat je die staand of liggend wilt. Kijk, ik heb voorheen bij het scrappen had ik ook altijd... liet ik foto's afdrukken bij bijvoorbeeld de HEMA. Maar ja, dan ben je aan het scrappen en dan heb je net weer niet de goede formaat van een foto. HEMA is trouwens, bij HEMA is volgens mij ook het kleinste formaat 10 bij 10 uit mijn hoofd. Ja, dat is een fijne app, hè, Debbie. Ja, ik zeg, je moet er eenmalig een paar euro voor betalen, maar hij is goud. Dus dan hoef je ook allemaal niet meer foto's eerst allemaal op je computer te gaan zetten en gedoe. Je pakt gewoon je telefoon en je print gewoon wireless, print je gewoon de foto's af die je gewoon op je vakantie of waar dan ook gemaakt hebt. En dan kun je gewoon direct lekker gaan scrappen. Nou, hier zijn al wat fotootjes.
Ik ga nog even verder met designpapiertjes plakken. Hier kan natuurlijk een klein designpapiertje komen. Kijk altijd eventjes naar het contrast, dat je zorgt dat het een beetje afwijkt. He, dus hier heb ik nou dots op mijn ondergrond. Dus dan ga ik hier een beetje een donkerder streepje maken. Of een donkerder kleurtje. Even mijn grote snijmachine erbij. Ja, de sprocket is inderdaad ook een leuk hebben dingetje. Die heb ik laatst bij ons in de winkel ook gezien. Josefina, die Canon, die, ja, dat is de Canon Selfie. Dat is S-E-L-P-H-Y. En ja, ik heb hem zelf al heel erg lang. Dus ik heb ook een ouder model. Dus je moet gewoon eventjes kijken op... Ik heb hem volgens mij zelf op bol.com besteld. Maar bij iedere elektronica zaak kun je ze eigenlijk kopen. Maar er zijn inmiddels alweer nieuwere versies aan dan dat ik heb. Maar... ja, kijk gewoon even wat de laatste nieuwe of zo is. Ik heb er volgens mij toen rond de 100 euro voor betaald. En ja, het is echt een gouden aankoop geweest. Dus echt, daar heb ik geen spijt van. Ik gebruik hem niet dagelijks, maar wel toch wel wekelijks. Nou, ik ga even buiten beeld weer even wat designpapiertjes in maat snijden. Zodat we weer lekker verder kunnen met plakken. En dan kan ik jullie zo meteen lekker de contrasten laten zien. Als je dus met verschillende papiertjes werkt. Met verschillende designpapiertjes. Petra zegt heel slecht ontvangst. Ik durf niet te zeggen, Petra, of het aan mij ligt of aan het internet aan jouw kant. Maar... ik zie dat ik volgens mij nog steeds in de lucht ben. Ja, dat zou inderdaad goed kunnen. Ango zegt dat kost 139 euro. Maar nogmaals, ik heb de mijne al vrij lang. Dus ja, je moet ook altijd eventjes in de gaten houden bij Bol. Want er zijn wel regelmatig aanbiedingen. Of ook bij de Mediamarkt of weet ik het. Gewoon eventjes in de gaten houden. En dan heb je hem toch vaak wel rond de 100 euro. Maar gewoon regulier is hij inderdaad ietsjes duurder. Nou, dit wordt mijn flapje. Ik had volgens mij nog een fotootje op maat gemaakt. Die komt dan weer aan de andere kant. Kijk, zo heb je dus al een leuk flapje. Hier kan natuurlijk straks allemaal nog leuke tekst op komen. Ik ga al wel even mijn pocket maken. Ik ga toch even mijn geponste randje eraf snijden, want ik stoor me eraan omdat hij niet netjes geponst is. Dus ik ga daar later gewoon een mooi randstansje van Noor tegenaan plakken. Ik wil jullie nog graag even laten zien hoe je natuurlijk die pocket maakt. Het is niet heel ingewikkeld, maar dan heb je het weer eventjes gezien. Ik neem daarvoor stukjes tacky tape en dan neem ik 3 mm. 3 mm breed. Dan des te meer ruimte blijft er over voor mijn pocket. Mijn pocket wordt inderdaad wel een beetje korter. Zo, en dan halen we even die beschermfolie van die tacky af. Kijk,
als ik natuurlijk weer een kleinere pocket heb, dames, dan heb ik natuurlijk weer meer ruimte. Kan ik er weer grotere kaartjes insteken. Deze ga ik weer even beplakken met een groen papiertje. Daar maak ik dus weer een dotje van, omdat daarachter weer een streepje zit. Rita, het randje was niet helemaal netjes geponst naar mijn zin. Er was één bloemetje wat niet helemaal doorliep, dus daar stoorde ik me aan. Dus daarom heb ik het even eraf gehaald. Wat we nu natuurlijk wel kunnen doen, nu we dus wat meer pocket hebben, is dat ik een groot Project Life kaartje in mijn pocket kan gaan steken. Nou, je ziet hier op dit papier dots en strijp zitten allemaal leuke quotes op, die je als kaartje kunt gebruiken. Ik zal hem eens even willekeurig snijden. Hij moet dus nog wel een stukje kleiner. Maar hier zou je dus al een hele leuke insteekkaart van kunnen maken. Je kan hier eigenlijk ook een beetje het idee van een loaded envelop van maken. Dat je daar allemaal leuke dingetjes in gaat steken. Misschien ook leuke herinneringen van een vakantie. Bijvoorbeeld van een weekje Domburg heb ik ook allerlei leuke dingen nog meegenomen. Van bonnetjes en toegangsbewijsjes van dingen waar we geweest zijn. Nou, die komt hier dan in. Deze foto vind ik eigenlijk al wel tof om hierboven te gaan verwerken. En het is dan wel leuk om wat verschillende papiertjes nog erachter te gaan plakken. Het is eigenlijk hetzelfde als wanneer je een kaart scrapt. Wees gewoon lekker creatief met gekleurde papiertjes. Ook dat snij ik gewoon weer uit de hand. Kijk gewoon wat je aan reststukjes ook nog hebt liggen. Misschien ga ik het wel gewoon even zo doen. Kijk, zo krijg je al heel gauw gewoon een leuk effect. Nou, dat papier, daar worden we toch wel helemaal vrolijk van, toch? Nou, ik ga al die maten ook niet opmeten of ik doe dat ook gewoon uit de losse hand. Snij gewoon wat stukjes van wat je hebt liggen. Wat je aan restjes eigenlijk hebt. En ga dat gewoon lekker over elkaar plakken. Ik ben inderdaad wel benieuwd of er dames mee aan het doen zijn en met welk papier jullie nu aan de slag zijn. Altijd leuk om te zien dat iedereen die weer een ander papiertje gebruikt, weer een heel ander effect krijgt. Nou, je zal ook zien het voorbeeld van Corrie, wat woensdag dus online komt. Die heeft er dus gewoon echt een soort vintage kaart van gemaakt. Ook super mooi, dat kan natuurlijk ook prima. Maar ik maak er lekker een fotoboekje van. Kijk, die doen we gewoon weer een beetje zo. Die plakken we weer wat hoger. Deze foto vind ik zo lief. Die komt hier. Ik heb expres hier nog een beetje ruimte overgelaten. Daar die lucht. Daar kunnen we straks natuurlijk nog iets van journaling doen. Iets van tekst of net wat we leuk vinden. Dus nogmaals, ik ga de basis zo ver mogelijk afmaken met jullie. Maar ik ga morgen lekker helemaal
verder pimpen. Dan zal ik ook tussendoor foto's maken om jullie nog wat ideetjes te geven. Maar als je gewoon op deze manier alle paneeltjes een beetje gaat pimpen naar eigen idee, dan wordt het helemaal iets leuks. Oh, Feeling Krabby, die is ook leuk, Natasja. Daar ben ik ook heel benieuwd wat je daarvan gaat maken. Ja, ik twijfel nooit, Suzanne. Corrie en ik hebben allebei een beetje diezelfde kwaal. Wij plakken gewoon. Ik denk nooit zoveel na. Ik begin gewoon met plakken en meestal valt het dan toch altijd nog wel goed uit. Ik ga nog even het linkerpaneeltje ook met jullie beplakken. Dan gaan we ook nog even een leuk papiertje voor uitzoeken. Ook weer uit onze papierset, dots en stripes. Ja, Monika, ik was inderdaad niet zo heel erg vroeg met het boodschappenlijstje deze keer. Het was ook mijn eerste werkdag na de vakantie en het was echt heel druk op de zaak. Ja, Petra, dit papier dat is al te koop. Het papier heet Dots en Stripes. En dat is dus scrappapier. Op formaat 30,5, 30,5. Ik zal de papierset straks ook nog eventjes posten voor jullie. Hier in de groep. Dan kunnen jullie alle printjes en de labelvellen eventjes zien. Kijk, Corrie zegt ook al niet te veel nadenken. Hè? Gewoon plakken. Maar ik hoor inderdaad heel veel mensen die altijd gewoon nog gaan schuiven en nog een keer verschuiven en nog een keer verschuiven. Of die leggen eerst de kaart helemaal in elkaar en dan maken ze een foto en dan gaan ze pas plakken. Maar ik ga echt altijd gewoon laagje voor laagje meteen plakken. Oh, Jessie, ik denk dat het met Craft the Clock ook wel heel mooi gaat worden. Want dat papier is natuurlijk al zo mooi van zichzelf. Dat het gewoon niet zo heel veel nodig heeft. Dat je er niet zo heel veel op hoeft te pimpen straks. Zo. Deze foto komt hier. Wat zullen we hier nog eens voor leuks op doen? Daar moet eigenlijk wel weer een streepje bij, vind ik zelf. Ik snuffel even door mijn stukjes papier. Daar wil ik eigenlijk een dun oranje streepje bij. En die zit natuurlijk ook in de set. Kijk, hier gaan we gewoon een mooie lange strook nog even overheen plakken. Ja, dat is ook leuk, Cécile. Het is natuurlijk ook leuk om hier een babyboekje van te maken. Dat je als kraamcadeautje of zo kan geven. Ton, iets vergeten of iets verkeerd plakken, dat is ja, wanneer doe je het fout, hè? Het blijft natuurlijk handwerk. En vaak ben jij dan de enige die dat ziet, dat het fout zit of dat je het zo eigenlijk niet bedoeld had. Maar een ander die weet dat dan helemaal niet. Ik ga hier lekker nog een stukje streep overheen plakken. Ja, het was echt heel leuk in Domburg, Petra. Dank je wel. Ik moet zeggen, het viel eigenlijk nog wel mee met het weer. Want we hadden, als ik de berichten hoorde van Koningsdag hier in Brabant, had het echt wel heel veel geregend. Maar bij ons was het in ieder geval droog. We waaiden wel een beetje weg aan het strand.
Maar met een fix windje en dan lekker een jas aan, vind ik het ook altijd nog wel heerlijk om lekker over het strand te wandelen. Zo, deze komt hier weer overheen. Vaak hoeft er ook maar net een klein stukje papier weer achteruit te komen, hè, om het leuk te maken. Dus je kan echt al je stukjes, restjes papier daar gewoon voor gebruiken. Dus niks weggooien van de set. Ik doe ook zelf altijd met het A4 papier, ik weet niet hoe jullie het bewaren, doe ik heel vaak in zo'n L insteekmapje. En alle restjes en alles, die bewaar ik daar ook bij. En dat komt eigenlijk altijd nog wel weer een keer van pas. Met welke inkt stempel je op het fotopapier dat niet vlekt? Als je op foto's wilt stempelen, kan dat alleen met Stazon. Want dan moet je met een watervaste inkt doen. Dus dan kan je niet met een distress inkt. Ik gebruik alleen voor de randjes. Maar je moet dus een watervaste inkt hebben, want de foto is natuurlijk glad. En anders kan je het er gewoon steeds afwrijven. Dus dat kun je inderdaad niet gebruiken. En Stazon die droogt dus, die kun je ook op glas en op allerlei andere ondergronden kun je Stazon gebruiken. Ik denk dat we met de basis een heel eind klaar zijn. Ik denk dat jullie daar zelf wel uit gaan komen. Ik ga hier natuurlijk allemaal nog leuke teksten bij doen. Hier komen nog meer leuke dingetjes in mijn pocket. Ik ga er nog leuke randjes aan maken. Ja, het is heel raar, Karin, maar als ik scrap, dan plak ik nooit scheef. Want dat vind ik niet mooi. Met kaarten plak ik altijd de papiertjes scheef. En met scrappen doe ik het altijd recht. Het zal ook wel een of andere tik zijn, dat weet ik niet. Nou, hier heb ik dus mijn extra pagina ingemaakt. Deze moet ik straks natuurlijk ook nog eventjes beplakken. En de achterkantjes gaan we natuurlijk straks nog beplakken. Even mijn vouwbeen nog, als ik die hier nog ergens tussen de benden heb liggen. Anders doen we het even met een schaar. Nee, ik heb hem nog. Ja, ik ga nog eventjes inderdaad laten zien hoe we er nog een bandje omheen maken. Natasja, daar wilde ik net eventjes aan beginnen. Ik denk dat hij zo het makkelijkste dicht gaat. Dus eerst de bovenflap naar binnen vouwen, dan de rechterflap. En dan vouwen we de linkerflap. Die moet ik dus allebei nog beplakken. Met designpapier. Maar hier, als je hier dus nog een leuk randje aanmaakt. En je doet twee verschillende designpapiertjes. Dan is het dus, geeft het wel een leuk effect. Als je gewoon een strook snijdt. Van een stuk kaartstok van 30,5. Dus gewoon de hele lengte. En hoe breed had ik deze gemaakt? Ook weer zo maar wat gedaan. 4 centimeter. En je snijdt nog een strookje van dezelfde lengte, dus 30,5 breed en dan 3,5 centimeter hoog van designpapier. Dan krijg je dus nog een mooi wit randje boven en onder. Dan gaan we daarvan eigenlijk een soort bandje even maken. Hey Wendy, volgens mij ben jij jarig vandaag, klopt dat? Ik heb het zo druk gehad, maar ik zag dat volgens mij ergens in een flits voorbij komen. Toch? Ik zit even te wachten of Wendy jarig is. Ja, oh nou gefeliciteerd meid. Volgens mij zie ik je morgenavond, dus dan kan ik je even live feliciteren. Wat gezellig dat je gewoon lekker op je verjaardag naar ons gaat kijken. Natasja, de strook. De breedte is gewoon de breedte van een stukje scrappapier. Dus 30,5 centimeter. En dan had ik het kaartstok 4 centimeter hoog gemaakt. Ja, een lintje kan ook. Maar ik ga het even met een soort banderolletje even dichtmaken, mijn boekje. Zullen we allemaal even hartjes doen voor Wendy, want die is jarig. Ik wil zeggen, we zingen allemaal een liedje, maar dat gaat natuurlijk niet. Kunnen jullie thuis allemaal wel doen, maar dat hoort ze niet. Ze hoort het alleen als ik een liedje voor haar ga zingen, maar dat zal ik jullie even besparen.
Ik plak ondertussen even mijn designpapier op mijn strookje van 4 centimeter breed. Ah, oh, wat lief, Wendy, al die hartjes. Er was ooit een tijd dat heel Facebook Live op tilt ging, hè? Van hartjes. Weten jullie dat nog? Oh, ik vind dit... Ik moet echt eerlijk toegeven dat ik dit papier dus gewoon nog niet gebruikt had. Die lag echt op mijn hele hoge stapel van... die moeten we een keer... daar moeten we een keer de schaar in gaan zetten. Maar ik vind hem echt super tof. Hoppakee, mijn boekje gaat dicht. Even kijken dat ik hem hier ook boven en onder een beetje fatsoenlijk gevouwen heb. En dan gaan we eigenlijk een bandje rondom ons boekje vouwen. En zorg dat hij dus niet te strak komt te zitten, want dan kan je die bandrol er niet meer op en afschuiven. Dus gewoon een beetje zo. Ja, zo moet dat helemaal lukken. Ik denk dat ik het even met tacky tape ga doen, mijn bandrol. Dan weet ik zeker dat die vast zit. Ah, Wendy, daar hoef je niet voor te blozen. Dat is toch leuk dat je jarig bent? Ja, Anja, dat papier, dat blijft zoiets, hè? Oh, hebben jullie de nieuwe lijn van Maya alweer gezien? Denim en Girls. Die vond ik dus echt ook weer onweerstaanbaar. Dus ik heb hem ook alweer besteld. Binnenkort komt hij weer in pre-order. Ik doe het eventjes met tacky, dan weet ik zeker dat hij niet losgaat. Even de beschermfolie eraf. En dan plakken we ons bandje eventjes gewoon dicht. Ik ga ook nog even die voorpaneeltjes even beplakken met designpapier. Dan kunnen jullie zien hoe het eruit ziet als het bandje er straks omheen zit. Nou, voor het bandje heb ik groen gekozen. Dan is het juist wel weer leuk om voor dit paneeltje een ander kleurtje te kiezen. Ik zit te kijken of deze erop past. Ja, die grote kaartjes passen er dus ook op. Dan hebben we meteen een toffe tekst op onze voorkant. Do more of what makes you happy. Nou, wat is dat in ons geval? In mijn geval is dat dus echt knutselen. En heel vaak komt het er niet van. Ik lees je even mee. 11 mei. Ja, die van Maya. Ja, hij was nu te bestellen, Sylvia. Dus ik... Ja, meestal Maya kennen duurt het dan niet mega lang, dus we wachten vol ongeduld, zullen we maar zeggen. Even kijken dat mijn tekst niet te breed is. Dat er niks wegvalt. Net, hij kan net, vind ik. Ik ga nog een klein stukje eraf snijden. Maar dan hebben we meteen al een toffe voorkant. En dan hoeft daar al niet zo heel veel meer bij. Ah ja, we hebben dit papier al een hele poos... in de winkel op voorraad hoor. Ik zal hem zo wel eventjes posten hier in de groep voor jullie allemaal. Met het nummer erbij. Ik weet het nummer even niet uit mijn hoofd van deze set. En die zoek ik zo na de uitzending eventjes voor jullie op. Nou, in die set met scrappapier, daar zitten dus ook allemaal die grote leuke kaartjes.
op dit formaat. En nou, laat die nou even precies op de koffer van ons boekje passen, alsof het ervoor gemaakt is. Even de inkt er langs halen. Zo. Oh, 11 mei. Jullie hebben het over die Mixed Media Dag. Ik was jullie even kwijt. Maar dat is inderdaad, die is 11 mei. Deze even netjes erop plakken op onze voorkant. Lianne, ik heb nu het formaat van de foto's is dat ik twee fotootjes naast elkaar heb gebruikt op een 10 bij 15. Dus niet vier, maar twee. Ja, Juliette, ik heb bijvoorbeeld voor deze vintage foto heb ik dit kussentje er echt al ontzettend lang op zitten. Ja, hier zit een klein beetje wat rafels aan het zijkantje zoals je ziet, maar daar ben ik, ja, die heb ik echt al een hele lange tijd. Dat is die. En dan gaan we nog even de andere kant beplakken. Dat moet denk ik weer iets groens worden. Zodat jullie dadelijk kunnen zien hoe het eruit ziet als ons boekje dicht zit. Misschien doen we dat met donkergroen. Nee, daar gaan we een streepje voor gebruiken. Want we hebben al een dot op ons banderolletje. Ik ben dit boekje echt even spontaan aan het maken. Ik had hem nog niet voorbereid, maar ik vind het echt weer een heel leuk idee van Corrie. Nogmaals, laat even je fantasie de vrije loop en doe er wat extra pagina's in. Zoals ik nu gedaan heb en dan heb je gewoon een super tof miniboekje. Doen we die? Of doen we die? Ik doe de streep. Ik denk dat dat het leukste is. Strepen, Wendy, vind ik ook. Nou, inmiddels heb ik toch al wel heel veel delen van mijn boekje beplakt. Terwijl ik denk van, nou, dat gaan we allemaal niet redden. En dat doe ik gewoon lekker na de uitzending. Maar je moet eigenlijk ook het boekje wel even zien hoe het eruit ziet als je dus dicht zit. Nou, dit is dus de basis. Do more of what makes you happy. En dan gaat mijn banderolletje eromheen. Nou, je kan natuurlijk dan niet alle tekst lezen, maar dat zie je wel als je hem eraf haalt. Hier ga ik straks natuurlijk nog iets van een leuk rosetje of zo opmaken. Met cirkelstansen of cirkelstansjes met een stiksteekje of een scallop. Maar dan is dit de basis van je boekje. De achterkant moet ik natuurlijk ook nog wel plakken. Maar zo zit je boekje dan dicht. Zorg dus ook dat je voor die banderol een beetje ruimte houdt. Als je daar dus ook nog foto's in gaat plakken. He, want anders kan je boekje niet meer dicht. Hij wordt al best een beetje wat dikker bij mij, zie je wel. Gaan we hem nog één keer open doen. Deze flap gaat naar boven. Hier heb ik dus een pocket van gemaakt. Daar ga ik straks allemaal nog andere leuke dingetjes insteken. Nou, hier heb ik wat extra pagina's gemaakt. Dat zijn gewoon twee pagina's van 10 centimeter hoog bij 8 centimeter breed. Dus dan kun je nog weer wat extra foto's daarop kwijt. Achterkant moet ik nog beplakken. Nou, hier kan je natuurlijk nog een foto op kwijt. Ik heb nog foto's over. Die komen er straks nog in. Hier aan de achterkant heb je dan eventueel nog een pagina van foto's. En je hebt hier en daar ook net als bij die fotootjes natuurlijk nog plaats voor wat journaling. Dat je wat teksten eventueel zelf uittypt of je doet het met letterstandjes.
Moet je eventjes kijken hoe je dat verder aankleedt. Maar dit is dus de basis van de challenge die woensdag online komt. Corrie had er, zoals ik zei, een kaart van gemaakt. Ik ga lekker eigenwijs doen en ik maak er een miniboekje van. Maar de enige uitdaging die we eigenlijk hebben voor deze maand, of voor de, niet voor deze maand, maar voor de maand mei, is dus dat je dit patroon aanhoudt en dat we iets van Noor gebruikt willen zien op je kaart. Of op je boekje. Verder mag je zelf weten wat je gebruikt. Alleen dit model, dit is extra, dat is optioneel, die extra pagina's, dat hoeft niet. Maar dat is wat we gebruikt willen zien met een banderolletje eromheen. Dus dat gaat jullie vast allemaal wel lukken. Ja, dit is misschien wel leuk om aan de vriendinnen te geven, hè, als herinnering. Maar als ik altijd voor Noor iets maak met foto's voor iemand anders waar ze samen in staan, dan wil ze het eigenlijk altijd zelf houden. Dus dat is al nog weer even lastig geworden, maar dat zien we wel. Dan vechten we samen wel uit. Ik ga hem nog lekker eventjes op mijn gemak afmaken. Ik hoop dat jullie dit weer een leuke live vonden en dat je iets kunt. Zoals je zag aan het begin van het filmpje, het patroon is heel eenvoudig. Je maakt het gewoon met één vel 30x30. Uit een kleurtje kaartstok wat je zelf vindt. En je gaat gewoon lekker aan de slag met designpapiertjes. Ik ga hem lekker afmaken. Ik probeer hem morgen aan jullie te laten zien. Als die helemaal af is, dan zal ik nog even een filmpje maken dat ik hem helemaal van binnen en van buiten en van voor naar achter en van boven naar beneden aan jullie laat zien. Bedankt voor het kijken. Het was weer even geleden. Gezellig dat jullie er weer waren. En ik zou zeggen, geniet nog van je avond. Wendy, nog een fijne avond. Juliette, nee, de pocket hoeft niet per se met de randpons. Zo mag je zelf weten. Maar het is wel leuk om hier een randje aan te maken. Maar ook dat zal ik nog wel in wat stappenfoto's eventjes laten zien. Als ik daarmee bezig ben. Nou, geniet allemaal nog van je avond, meiden. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.